iedereen doet zo zijn best. Het mag gezellig wezen, het mag mooi wezen en lekker eten. En soms binnen het proef koken. En ik denk, jongen. Dus iedereen wil zo graag de liefde viel en de verbinding viel en het luchtje. Maar ja, soms is dat wel lastig als het al je matten was dat net vielst. Is dat het? Dat het er volle matten op zit? Er zit ontzettend volle matten op. Het maakt vooral leuk wezen. Die boetenkant is heel belangrijk met de Christ. Hoe meer lucht, hoe beter, hoe mooier, hoe gezelliger. Maar ja, het werkt soms averechts natuurlijk. Als er rond te maken wordt van hoe het er zijn werkelijk maar je is, van hoe is het nou met die? Echt? Nou, dan ontstaat er verbinding. En die verbinding, daar ben we alle naar op ziek. Die verbinding. Want dan feels die jongen, dan feels die jet. En dat willen we toch al hier graag. Nou, dan ontstaat er rust en ontspanning. En dan krijg je goede dagen. Dan krijg je mooie dagen. Want dan hoeft het net de hele tijd. Die energie ken natuurlijk net de hele tijd. Maar als het van u die aanvaarding en dat wat er is en dat er wezen mij elkaar werkelijk ontmoeten kist op hartniveau, zielsniveau, dan ontstaat er licht. Heb je door crisis gehad, maar altijd is dan ik zo'n periode dat mensen los laten wollen, naar je voornemens bedenken. Ja, en dat is altijd wel leuk. Al die goede voornemens die dan na een skofje helaas dan weer mislukken, omdat dat heel vaak gebaseerd wordt op wilskracht. Maar daar begint het toch mooi, dat je bedenkt, ik wil ophouden maar roken, drinken, clean cake, chocolade. Ja, daar begint het wel mee. En dat is natuurlijk een goed voornemen. Maar je kan volle beter zien naar, hoe komt het dat ik rook? Hoe komt het dat ik die te volle chocola neem? Wat zit eronder? En wat eronder zit, is toch vaak wel iets zeers. En dat kan iets groots wezen, dat kan ook iets liets wezen. Maar iets zeers wat bedekt worden moet. Dus dan is de chocola steeds maar een pleister op de wonden. Dus je kan, en daar is natuurlijk wel moed van nodig, je kan zien van, wat zit er nou onder en wat wil ik verdoezelen? Wat moet bedekt worden of wat moet verdoofd worden? Zo werken die dingen vaak.